Ik ben hier scherven aan het uitgraven en door middel van die scherven kunnen verschillende lagen gedateerd worden. Je ziet dat er verschillende lagen in de grond hier zitten. En door die scherven kan het dan allemaal gedateerd worden. En dat is een beetje wat ik hier aan het doen ben. Ja. Die schuine fundering vooraan, die loopt door achter de muur naar de andere kelder. Niemand weet precies wat het gebeest is. Daarachter ligt een blauwe tegelvloer en dan nog een keer een plavuizenvloer en dan pas de laatste, de recente vloer. Dus de blauwe vloer is waarschijnlijk de oudste. Maar ik dacht dat daar een grootje zat. Dus de blauwe kan ook nog wel ergens anders van zijn, dat daar de vloer pas boven zat. En ik hoor een mug. Een vlieg is het, geen Een vlieg, oh pardon. Kan die lamp op dicht? Ja. Kijk, oud, een heel oud tegelvloertje. Onder de vloer van de kelder. Ja, het ligt in het veilig ook. Pas u op, meneer, bij een loop. Een gedeelte van de onderzoekingen wordt dichtgemaakt. Alles wordt nauwkeurig opgemeten. Voor de volgende school. Waterpas, ik heb het. Ja, speciaal meegenomen. Kijk eens. Nee, daarom. Trainen. Dan gaat hij toch meer onder dit. Ja. Dat gaat goed verder? Ja, dat was de grond. Die had je al, hè, geloof ik. Kijk. Nee. Nee? Boing. Nee, hier heb ik het. Dus min 169. Min hoeveel? 169. 169, dat is de onderkant, Onderkant van de volgende steen. de laatste van deze steen. Ja. 169. Ja. Maakt dat niet uit. Ja, dat is mooi. Ik ben niet. Hebben ze ook. Oud. Ja. Dit is de onderkant van een middeleeuwse vijzel. De bovenkant, de mantel, die is verdwenen, afgebroken. Dat gebeurde vaker. En hij is van hardsteen, of in elk geval van een soort zandsteen. Er zijn al wel vaker gevonden hier in de buurt. Hij ligt mooi in de laag. Dit is een mooi stuk. Deze vijzel is uit 14e of 15e eeuw.
deze plaats worden ook nog veel menselijke botten gevonden. Zeer oude tegeltjes. Scherven en tegeltjes uit de 14e en 15e eeuw. Even kijken hoe dik deze muur is. Dit is de dikte van de muur, waar tevens de gewelven op gedragen hebben. Even een bespreking, hoe en wat. Foto's maken van de opgraving. En er zit ongeveer 2 centimeter verloop in. Dan kom je op min 8. Min 8, ja. En dan kijk je, ja, dat wordt eigenlijk dezelfde bacterie. En als ik het kan afgebroken, dan zit het plus 75 en op plus 81. Maar dit is nu wel. Alles wordt nauwkeurig in kaart gebracht. Dat foto mij bij je hand aan. Dit, ja. Steek op vertalen. Omhoog naar het keuzeplek stap.
put gevonden aan de voorkant van het kasteel. En het kan natuurlijk wel zo zijn dat het is toch wel helemaal glad gepolijst. Ja, hier heeft één groot oor gezeten en twee kleintjes. Nee, twee grote oren en twee kleintjes. Ja. Dus het kan natuurlijk zo'n handmolentje geweest. Ja, ik denk dat het is. Echt dan denk ik aan zo'n molentje of 5 jaar, 5 jaar tijd. Ja, we hebben er in Schaarweg een gevonden, die was zo, die recht op brand. En de tweede draaide erin. Er zat zelfs nog een stukje metaal bij de zwemwagen, dus dat kon je zo draaien en dan kraan erin gooien. Het ging ook door een gat in de hoofd niet weg. Ik denk dat we... Ja, begin je. Nou, voor alle informatie moet u bij de Technische Universiteit Delft zijn. Ja? Die hebben een bouwkundig onderzoek hier verricht. Maar zoals je hier kunt zien in deze put, waarschijnlijk 5 of 26, hebben wij ook weer een put gevonden. En het tweede stukje van een nieuwe put komt tevoorschijn. Of die even groot is of niet, dat vragen we ons nu nog af. Duidelijk is wel dat hij rond is. Dat is nu wel duidelijk, dat durf ik te beweren. Verder, hoe groot hij is, kunnen we nog niet bepalen. En hoe diep ze zijn, dat weten we ook nog niet. Ik zou zeggen, wij gaan met de archeologische werkgroep even verder. Na goedkeuring van TU Delft en ROB. En onder begeleiding van TU Delft en ROB. Ja. En hopen wij nog heel wat meer van de geschiedenis van Houtum Sint-Gerlach naar voren te brengen. En met de medewerking van de archeologische werkgroep met de medewerking van de archeologische werkgroep Valkenburg en van de heemkundevereniging en heemkundevereniging Valkenburg. Houtum. Valkenburg Houtum. Houtum, ja. Oké. Het stukje hebben we gemist, dat moeten we nog even herhalen. Ja. Alle mensen die hier gewerkt hebben willen natuurlijk meneer Bouwer en meneer Knook hartelijk danken voor de uitstekende begeleiding die ze ons gegeven hebben. Ja, en daar gaat onze hulp weg. Ja. De laatste meters van het landgoed, hè? 54 uur heeft hij gedraaid hier. Ja, hij is 54 en 4 weken. Zie je nog een visie toe, de mensen dat asje daarvoor. Wat ben je vertellen? Dat is de opgraving aan de voorkant van het kasteel. Of aan de zijkant eigenlijk, hè? Aan de zijkant. Aan de zijkant van het... Nou, wij zijn hier in put 24, aan de zuidoostkant van het complex. En hier hebben wij 3 putten gevonden. 1 put hier, 1 put aan deze kant en 1 put heeft er bovenoverheen gezeten. Verpand is dat deze put nou gedeeltelijk is nou gebleken ondersteund is door palen. Daar hebben we een groot gedeelte van een houten balk gevonden. En wat het precies is, dat moeten we nog verder onderzoeken. Het kan een balk zijn die over deze put gelegen heeft. Het kan ook een balk zijn van een soort slomrutje die hier aan die palen vast heeft gezeten. Waar de mensen nog even hebben opgestaan om iets dieper erin te doen of uit te halen.
Het laatste lijkt me meest waarschijnlijk. Dat blijft theorie. Verder is er hier heel een hele hoop glaswerk gevonden. Wat het kan zijn weten we nog niet, maar er is onder andere een melkfles bij. Een melkfles, dat zegt een hele hoop van welke tijd het vandaan komt. Wanneer, daar hebben we het nu nog niet over, dat moet precies bepaald worden en eerder doen we daar geen uitspraak in. Verder hebben we een muuranker gevonden hier in de put. En een hele hoop scherfmateriaal, een pijpje van een oosterbakpijp zou je kunnen zeggen. En wat losse stukjes hout die waarschijnlijk van die balk afkomstig zijn. En dit is zo ongeveer wat wij op dit moment gevonden hebben. Ja. Hier ziet u de balk die we pas gevonden hebben in de put. Dat hebben we eigenlijk eerder gevonden dan het ondersteuningsmateriaal aan de linkerkant. Die balk is waarschijnlijk een vlondertje geweest die vast heeft gezeten aan die palen. Voor de mensen om dieper in de put wat omhoog te halen of erin te kunnen storten. Wat zakken halen. Scherven en het muuranker. Kun jij dit meenemen? Ja. Hoe wij dat documenteren, moet je dat er ook op hebben? Nou, alles wordt mooi in zakjes gedaan. Ja, alles wordt mooi in zakjes gedaan. En aangetekend. Aangetekend waar het gevonden is. Waar het gevonden is, ja. Als alles uit de put gehaald is hier, dan is het voldoende dat erop komt te staan putvondsten op verschillende diepten. Maar elke opgraving hier, elk gat, heeft een nummer gekregen. En dit is put 24. Veel aardewerk, dat zijn we heel vaak tegengekomen. Morgen kom ik niet werken, morgen kom ik ermee kijken. En overmorgen kom ik kijken. Hier op deze plaats wordt nog steeds verder gezocht. Mogelijk vinden zich op deze plaats nog oude grafzerken. Daar zal later nog naar gezocht worden. Alles moet met de hand en zeer nauwkeurig bekeken worden. Allemaal dingen die gevonden zijn. Scherven, glas, stukken van botten. Het zal zich nog allemaal moeten uitwijzen wat het eigenlijk is. Mooie oude glazuurde schelpen. Stukken van vaten of truiken. Een kaakstuk met kiezen.
Kinderen zoeken ook mee op de hoge aarde. Mogelijk om wat te vinden. Zo ziet het er op het ogenblik uit. En vrijdag komt ook De zijkant van het kasteel. vrijdag komt ook de heer Kwakkenaar af. Ja. Weet je dat het niet om de stoep loopt, dat is in de bruid op vakantie. Maar ik kan me voorstellen dat de eerste 57 nee, ik kan niet direct hier naartoe gaan. Dus waarschijnlijk. In ieder geval volgende week wordt het wel lukken. Dan ben ik er dan meneer Kwakkenaar. Volgende week wordt het goed, ja. Moet nog even bekeken worden wat het eigenlijk is. Even goed bekijken. Maar dat die Nobekleine blijkt precies de shit is, ja. Ja. Nobekleine die met de hele dood, dat hele Ik denk dat het 60 de vrouwelijke afdeling van de Nobekleine. Hier, deze muren zijn dus door meneer Meijsen blootgelegd. En dat zijn de verschillende structuren waarvan we dus nu nog niet weten wat het precies betekent. Iedere keer komen er nieuwe verrassingen en wij moeten gewoon het oordeel van een aantal deskundigen afwachten. Ja, want anders had ik daar ook nog een stukje eraf gehaald. Die punt. Hier een ronding. En hier heb je hem weer terug. Ziet u? Ziet u hem? Ja. En daar zit er nog een. Daar zit hij er ook. Ja, alles moet heel voorzichtig gedaan worden, hè. Ja, maar ook weer niet te voorzichtig. Dat kan we morgen nog in de gang. Snapt u? Kijk, je moet toch proberen wat blauw te doen. Dus meneer De Heus is ook nog actief bezig. Aan de achterkant van de kerk. En nog maar steeds zoeken. Wat we hier gevonden hebben is een stuk van een bord met een versiering erop. Ja. Die laten we even zitten omdat we kunnen zien op welke hoogte wij dat dan gevonden hebben. Dit zit precies in het profiel. De Bouwer en de heer Knook die hebben dat al gezegd. Dit is een goot, ja, die gebruikt is voor de afwatering van verschillende putten. En die gebruiken wij nou om allerlei vondsten neer te leggen. Waaronder een hele mooie pot, een hele mooie bodem. Alleen een snoepje vinden we niet. En een snoepje noemen wij als er een pottenbakkerstempel in staat hier. Waaraan je kunt zien wanneer het gebakken is en door welke pottenbakker. Zo hebben we ook veel meer scherven gevonden. Deze hier. En die moeten allemaal aan elkaar gepuzzeld worden. Zoals je hier kunt zien. Deze twee horen bij elkaar. Die moeten aan elkaar gepuzzeld worden, wil je daar wat meer van kunnen zeggen. En moet op een fatsoenlijke manier gedetermineerd kunnen worden. En daarvoor heb je eigenlijk meer scherven nodig. Kijk, dit is gewoon lei, maar je kunt ervan op aan dat je hier een beetje kunt krabben, want hier kom je enorm veel
interessante dingen tegen, want dit is een soort goot geweest, waarbij ze het een en ander ingezoten mieteld hebben. En dat kun je zien aan die dingen die daar uitsteken. Dat loopt gewoon hierdoor. En ook op deze plaats hebben we een hele hoop van dat schervenmateriaal gevonden. Op die manier weet je dat. Als Fons komt, daar had u een afspraak mee gemaakt hè, met Fons. Vrijdagmiddag. Stuk mooie blauwe steen. De jonge Fons. Goed, beginnen Laten we het proberen. te proberen. Kunsthuis geboren. We hebben niet afgespaard. Kijk of je daar nog één ziet liggen. Oh, daarboven steken er wat in daar. Pak er even in. Alles wordt heel voorzichtig gedaan. Handwerk, ja. Om te kunnen dateren. Ja, dat is echt handwerk. Het meeste wat hier gebeurt is nou handwerk, ja. En dan was steeds doorzoeken. Vandaag op deze plaats gevonden. Stukje scherf uit 1599. Drie schedels. Dus dat is een verstoord graf of bijgeletterd. En hiernaast hetzelfde, roempjes. En Halen jullie het water nog weg? Ja, niet moeilijk. Ik heb al een paar keer proberen te pompen, maar het komt terug. En hier was ik eraf, daar lag er een. En dan vermoeden we er hier ook een tussen die twee. De zijkant van het kasteel. Dat was van de nos, dit. Kijk, dit was van de nos. Dit was van de nos. Ja? Het is aan de achterkant van de kerk. Is dat een tuin? Ja. Waar komt En meestal vlak naast zo'n muurtje kun je